Wie kaart hier in Nederland het beste de haring? Wie staat er al jarenlang op nummer 1 in de jaarlijkse haringtest? Dat, dames en heren, is mijn broer Yılmaz Yerli. Daar staat ze van te kijken, hè? Ja. Mijn broer Yılmaz is de beste haringkaker van Nederland. Zijn naam zoemt rond in de havens van IJmuiden, Katwijk en Urk. Geen Turk is zo Nederlands als onze Yılmaz en dat vervult mijn hart met trots. Wij Yerlies, wij koesteren de haring, de hagelslag en de tulp, die wij trouwens speciaal voor u meenamen uit Turkije. Wij koesteren de koningse koninginnedag, koningsdag, bevrijdingsdag en Sinterklaas, die wij trouwens speciaal voor u meenamen uit Turkije. Wij koesteren de stroopwafel, de stamppot en om 10:30 het kopje koffie, dat wij trouwens speciaal voor u meenamen uit Turkije. Maar natuurlijk, er zijn grenzen. Allochtonen moeten niet denken dat hier voor niets de zon opgaat. Dus als het aan u ligt en aan mij ligt en het ligt aan u en mij, dat mogen we nooit vergeten. Dus als het aan ons ligt, dan gaan de grenzen dicht voor iedereen die hier niets te zoeken heeft. Wij moeten, willen we onszelf blijven, palenperk stellen aan wie hier mogen komen en wie hier mogen blijven. Zoals je op een verjaardagsfeest ook niet iedereen uitnodigt. Iedereen die alleen maar komt om zich ongans te eten aan het verjaardagsmaal, die is niet welkom. Het is in ons land geven en nemen. Het is doen en laten. Het is niet komen en gaan. Het is komen en werken en werken en werken en werken. Net als ik. En als je komt, dan blijf je zoals ik. Ik ben een Nederlander. Dit land heeft smoel nodig. Een duidelijke smoel. Dus ik zeg u dit. Zolang ik leef, blijft Zwarte Piet, Zwarte Piet en Witreus, Witreus. Wij zijn in vannacht, boerzoekvrouw, de voice of Holland. De stem van Nederland, wij zijn gelijkgestemd. Uw stem is mijn stem, de stem op mij. Het torentje roept, ik ben er klaar voor. Veel te lang is er al aangemodderd in dit land. Maar wilt u modder? Nee, u wilt stevige grond onder uw voeten. Van Zuid-Holland tot Oost-Groningen. Grond waarvan je op aan kunt. Ik, dames en heren, ben de solide bodem onder uw bestaan. De stem op mij. Ik dank u wel. Ja.